Op Curaçao heeft de rechter gisteren uitspraak gedaan in een zaak die een voetvrouw had aangespannen tegen de SVB. De SVB had een vrouw uitgeschreven op het moment dat ze 65 werd. Daar ging ze tegen in beroep. Nu heeft de rechter bepaald dat de SVB geen wettelijke bevoegdheid heeft om iemand vanwege een 65-jarige leeftijd uit te schrijven. Sterker nog, de rechter spreekt over leeftijdsdiscriminatie zonder dat daarvoor een objectieve rechtvaardiging is. De politie heeft gisteren 3 Curaçaose mannen aangehouden op verdenking van het stelen van auto-onderdelen. Dat deden ze bij een auto die stond geparkeerd bij de vissershaven aan de Caracas Baai. De 3 mannen werden op heterdaad betrapt. Het gaat om 3 Curaçaoenaars, 2 in de leeftijd van 20 en 1 van 21 jaar. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrãozita. Se você transita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De afgelopen periode is er veel gesproken over vervalste documenten die op tafel zouden zijn gekomen tijdens onderhandelingen tussen CPR en de Refineria di Curaçao. Dat heeft de onderhandelingen negatief beïnvloed. Maar de Extra meldt vandaag dat er momenteel onderzoek wordt gedaan en als daadwerkelijk blijkt dat er geen sprake is van vervalste documenten, dan is een groep investeerders bereid direct geld op tafel te leggen en kan er een akkoord worden getekend dat CPR de raffinaderij voor de komende periode overneemt. De subsidie die de protestantse onderwijsorganisatie VPCO van de Curaçaose overheid krijgt is te laag. Daarom moet vanaf volgend schooljaar er jaarlijks 2 miljoen gulden aan de VPCO worden overgemaakt. De directeur van de organisatie, Magali van der Bunt George, heeft verheugd gereageerd op de uitspraak van de rechter. De politie is op zoek naar een man die gisteren vernielingen heeft aangericht in een verzekeringskantoor in Salinha. De man kreeg te horen dat hij niet zal worden vergoed voor een auto-ongeluk omdat hij zelf verantwoordelijk is voor het ongeluk. Daarop ontstak de man in woede. Hij vernielde verschillende stoelen die er klaar stonden. Hij maakte planten kapot en hij gooide ruiten in. Daarna is de man weggerend, maar omdat de verzekeringsmaatschappij al zijn gegevens heeft, kan de politie hem naar alle waarschijnlijkheid binnenkort aanhouden. Steven Martina heeft afscheid genomen als leider van de Blauwe Partij. Martina vertrekt bij de man en Giselle McWilliam wordt de nieuwe leider. Ze is daarmee de eerste vrouw in het 52-jarig bestaan van de partij die de partij gaat leiden. Martina wenst Giselle McWilliam alle sterkte. Hij blijft voorlopig wel in het parlement namens de partij zitten. Bij aardbevingen in Turkije en Syrië zijn gisteren duizenden mensen omgekomen en nog meer mensen gewond geraakt. In Turkije voetballen ook 4 Curaçaose voetballers: Leroy Fer, Cello Floranus, Brandley Kouwas en Anthony van der Hurk. Ze zijn niet gewond geraakt en tonen zich solidair met het Turkse volk, zo schrijft de Extra vandaag. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.